in jong en aard. Hoe een echte op stijl. Hij is gewoon getrouwd. Vader van familie Schatten wordt Kingel. Nadrukkelijk betrokken, die is 11-op-11-jarig jubileumviers. En hij is bestuurslid van Westerlo Vereniging Ketelers. Wil ik voorstellen, voorzitter, filosofie, Erik Boezes! Heeft hij gedaan. In een mantel lang. De heer is op de top, maar nog lang niet compleet.